Ik ben Ronald Hoekstra. Ik ben Ante Langeberg. Ik ren ongeveer 4, 6 jaar. Ik ren het 4, 6 jaar. En het rennen is gewoon altijd hartstikke leuk. We komen heel vaak dezelfde mensen in. En Friesland is gewoon een perfecte provincie ervoor. En je loopt er klein aan en stappen er door uit en je kunt draven. Mijn naam is Harmet van der Meer, met 42 jaar. Ik ben oefentherapeut Cesar en body mind language coach hier in de praktijk in Friendshit voor fysiotherapie en oefentherapie. Het is natuurlijk heel laagdrempelig. Hè? Mensen kepen inderdaad gauw een paar spots kwam. En die ben net altijd heel goed voor die postuur. Bijvoorbeeld heeft het best wat zwidder, maar ze er oren gewonnen hebben. Maar mensen hebben ik de neiging om dan gelijk heel hut te gaan. Men denkt dan vaak van, nou, ik kan gelijk wel 5 kilometer rennen of hut draven. Maar dat valt aan het zien. En dan gaan ze gauw over hun grezen heen. En dat kan inderdaad blessures aan. Aan knibbels, gewrichten en spieren, maar ook aan scheenbenen. Als je landt steeds maar op het asfalt, dan belast je eigenlijk 3 keer zo volle lichaamsgewicht als gewoon qua gewichtsbest. Dus op die voeten die bestaan uit al die lietse botjes, maar ook op de knibbels en op enkelgewichten, dan landen ze eigenlijk gewoon op die voet en dan zakken ze eigenlijk een beetje terug. En daardoor is het werk belangrijk dat je goed ondersteuning hebt van die voeten, wielstand hard erin best, maar een goede squat. Nou, het is heel goed om toch maar een programmaatje te beginnen. Dat is een beetje ondersteuning heeft, waarin verteld wordt hoe vaak, hoe lang en hoe hard als draven maakt. En dat is het heel rustig op gaat bouwen. En dan echt ik dat programma een beetje probeer te volgen. En ik voel hoe die lief eigenlijk voelt op dat moment. Als ik denk, ik vind toch eigenlijk wel wat zwier. Je net een stap harder, maar door eigenlijk hetzelfde programma nog eens een keer opnieuw.